Wat vindt u ervan dat ze het gebied van Plasgeld willen gaan bebouwen? Oh, ik zou het heel jammer vinden als dat allemaal vol komt. Het is hier allemaal al zo vol en hierachter wordt nu ook al gebouwd. Ik volgens mij 32 of 3600 huizen. En het is eigenlijk wel genoeg, denk ik, voor deze regio. Laten we ook een beetje de ruimte houden om, nou ja, zeker nu, na coronatijd. Het is vol genoeg. Ja, dat vind ik wel jammer eigenlijk. Ik vind het wel een heel fijn gebied. Een hele leuke wijk, heel gevarieerd. Qua inwoners en ook qua bebouwing. Veel groen, veel ruimte. Voor iedereen is dat fijn. Allemaal denk ik in de buurt. Echt een bijzonder slecht idee. Zeker nu met corona. We lopen heel vaak hier achter. Ik loop vaak met mijn kinderen. Dus dan loop ik nog door het laatste stukje natuur dat hier te vinden is. En ik merk nu al dat het heel erg druk aan het worden is. Want mensen kunnen op dit moment geen pand op. En dan vraag je echt af, als het zo druk is en we hebben er zoveel behoefte aan. Waarom je dan precies dat laatste stuk ook wil volbouwen? Als het maar niet te veel is. Dus als zo'n kinderboerderij kan blijven bestaan, als zo'n park daar in de omgeving gewoon blijft, waar iedereen gewoon vrij is om naar buiten te gaan, dan heb ik er geen bezwaar tegen als het bebouwd wordt hier. En wat maakt het gebied zo fijn, het Plasgeldgebied? Nou, het is nog een van de weinige stukken waarbij je echt het gevoel dat je de natuur zelf inloopt. Dus het is niet een park met allemaal banen, dus je kan echt gewoon. Er zijn stukken waar je gewoon echt doorheen kan lopen. En nog een beetje het gevoel hebt dat je ongebaande wegen hebt. En dat is wel prettig. Gewoon even eruit. Je leeft in de buurt van de stad. En je woont een beetje aan de rand. En dan verwacht je ook dat er ergens ruimte is om gewoon je benen te strekken. Als je dan helemaal ingebouwd wordt. En aan alle kanten nergens ruimte hebt om naar buiten te gaan. Dan ben je gewoon een stuk van je vrijheid. Veel speelterrein. Er zijn heel veel kleine kinderen gekomen. Of nieuwe bewoners met kleine kinderen. Ja, het is hier fantastisch voor kinderen om te spelen. Mijn zoon is al te oud, die is uit de buurt vertrokken, maar die heeft hier ook prachtig gespeeld. Nou, en je achtertuin loopt over in het parkje. En dat park loopt over in het Elzenburger Bos om TNO heen. Ja. Ja, dat is natuurlijk ontzettend leuk. Ik kom er niet heel veel. Ik woon daar in Rijswijk. Dus ik kom wel ongeveer er doorheen. Maar ik ken, mijn tante woont daar op nummer 91. En die komt er heel vaak. En die is inderdaad, die vindt het gewoon heel prettig. Het is lekker groen. Het is wijd. Dus, Ik woon hier nu 20 jaar, dus ik ben hier niet geboren en getogen. Maar ik heb eigenlijk nog zelden spijt gehad van mijn keuze om hier te gaan wonen. Kinderen zijn hier geboren en opgegroeid. Die hebben hier heel fijn gehad. Nou, ik hou zelf wel van een beetje wandelen en fietsen en af en toe een beetje hardlopen. Een geweldig gebied om dat te doen. Het is ook qua inwoners heel gevarieerd. Er zijn mensen die wonen heel lang. En er zijn mensen die komen naar binnen, oud en jong door elkaar heen. Dat maakt het ook wel erg prettig. Dus ik vind het een heel leuk gebied. En ik ben voorlopig niet van plan hier weg te gaan.